Welkom bij een nieuw filmpje van Beer Brothers. Ja, soms dan loop je wel eens in een supermarkt en dan kom je ineens een biertje tegen dat je denkt, huh, wat is dit? Nou, dat deed ik dus ook. Ik liep bij de Plusmarkt in Apkoude en toen zag ik deze. De Trolls, of hoe die ook helemaal heten. Trolls, want het is een Belgisch ding. Dat is een Belgisch blond. Alleen dan de Rasta. En die is rum infused. Nou ja, zoals ik in mijn vorige filmpje zei, is het de laatste tijd moeilijk heet. Redelijk tropisch. Dus ik dacht, ja, nou ja, een biertje met rum erin. Rum heeft voor mij ook wel een beetje een soort van tropische gedachte. Caribbean, dat soort dingen. Ik dacht, ik ga het gewoon proberen. En of het nou lekker gaat zijn, nee, ik weet niet. Ik ben eerlijk gezegd een beetje wantrouwend. Want een blond bier en dan rum infusen, ik weet het niet. Maar goed, hey, aan de andere kant, wat kan je gebeuren? We gaan het gewoon proberen. Nou, in ieder geval vind ik het flesje wel geinig. Weet je, zo'n groenige flesje met zo'n rasta-achtig trolletje erop, zoals je kunt zien. Nou, is toch wel geinig. Nou ja, qua kleur verwacht ik op zich niet iets super spectaculairs. Want het zal waarschijnlijk gewoon echt wel die blonde gebleven zijn natuurlijk. Want je moet er bruine rim in doen, maar dat zullen ze vast ook niet gedaan hebben. Eens even zien. De Trolls Rasta. Nou, het valt in ieder geval op dat die echt hazy is. Je kan er gewoon echt niet doorheen kijken. Wel echt een mooie gelige kleur als een blond, witte schuimkraag. Ziet er op zich goed uit. Nou, verwacht dat ik wel, want op zich die blond is een beetje ook zo, ziet er ook een beetje zo uit. De geur. Fruitig. Gistig. Op zich natuurlijk ook voor een Belgisch bier niet heel gek. Ik ben eerlijk gezegd de rum nog niet tegengekomen. Dit ruikt eigenlijk als een soort wat frisse, fruitige Belgische blond. Maar dat is niet slecht. Daar is de rum. Er zit een beetje zo'n rumachtig smaakje aan. Wat in ieder geval opvalt is dat hij niet heel boozy ervan geworden is. Want dat is natuurlijk ook nog een risico. Deze is 7%. Nou, is op zich voor een blond is het, nou, kan het op zich nog wel. En zeker als je er nog rum bij gooit, dan zou je misschien verwachten dat hij meteen ook heel boozy wordt. Nou, dat wordt hij niet. Er zit wel een beetje zo'n rumsmaakje aan. Ik moet zeggen, dat vind ik dan wel geinig. En verder. Nou. Ja, wat fruitig. Een fruitige blond. En dan voert die rum, die voert dan een leuk boventoontje boven. Een beetje zoetig misschien. Tropisch. Ja, misschien ook zelfs wel een beetje tropisch. Misschien valt het dan een beetje op. Ik ben een beetje gematigd enthousiast. Kijk, is het nou niet lekker? Nee, helemaal niet. Het is best lekker. Het is gewoon een blond met een beetje een rumsmaakje. Ja. Ik denk dat er genoeg mensen zijn die dat best lekker vinden. Het is eerlijk gezegd gewoon mijn smaak niet. Ik vind het een beetje een soort van gekunstelde tropisch drankje gemaakt of zo. Terwijl ik denk, ja, weet je, als ik een of andere rumcocktail wil, dan bestel ik die wel of maak ik die wel. En als ik een goede blond wil, dan koop ik die gewoon. Of bestel ik die in de kroeg. En er zijn al genoeg zomerbieren. Is die lekker? Ja, als je op zich van gewoon een blond houdt, die wel een keer de geinige variant, kun je hem kopen. Eerlijk gezegd vind ik hem gewoon niet zo toevoegen. Dus als je hem tegenkomt en je bent nieuwsgierig, zou ik het zeker doen. Je verkoopt je er niet aan. Maar eerlijk gezegd, het voegt niks toe. Neem dan gewoon een lekkere blond. Wil je een lekker zomers biertje? Een wit, een weizen. Nou ja. Ja, ik ga hem gewoon op drinken. En dit is echt veruit lekker genoeg om het gewoon op te drinken. Alleen heeft dit nou iets toegevoegd aan het bierlandschap, wat op zich natuurlijk gewoon al heel rijk is? Nee. Maar goed, hey. We doen het er gewoon voor. De volgende keer ga ik weer voor een echt lekker biertje. Ik zou zeggen, tot een volgende keer. Mocht je het nou leuk vinden, geef even een duimpje omhoog. En het is helemaal leuk als je nog hieronder iets in de comments schrijft. Ik ga deze gewoon lekker opdrinken. Ik zou zeggen, proost.